Je hebt vast wel het vermoeden dat niet elk intro even goed gaat en dat ik wel eens in de lach schiet. Dat klopt ook. Nou, ik moet zeggen dat het nu ook al bijna misgaat, maar ik hou vol. Ik ben trouwens Marlies Verhelst en ik schrijf kinderboeken voor als je dat nog niet wist. Ik heb hier voor je een heel overzicht en ik moet nu al lachen. Maar dit intro gaat niet over, dat beloof ik. Ik heb een heel overzicht voor je met allemaal stukjes die niet de video's gehaald hebben. En ik wens je heel veel plezier en vooral een lach op je gezicht. Ik rij eventjes naar de McDonald's in Charloes. Ik moet nog robotoorlog voor. Oh. Opnieuw. Dit wordt er weer één voor. Er wordt een bloeper. Laat me staan. Goedemorgen. Maar 7000 man. Zoals je hebt kunnen zien, heb ik een Het is inmiddels 6 uur en ik ben... Nou, nee, ga dan even weg, want het moet 80 keer over. Nou, dan gaat het wel weer. Ik roep als je stil terug kunt komen. Je weet nooit wat met die beelden doen. Leuk dat je weer kijkt. Het is weer tijd voor een What I Read in a Week vlog. Nee. Niks gezegd. En ik ben vandaag bij mijn vriendin in Amsterdam, Anita van Breukelen. Hallo. Oh. Nou, zij is ook. Ik doe het even opnieuw. Vergeet niet om je te abonneren. En dit was alweer de laatste. Tijd voor het taalspelletje. Het taalspelletje van vandaag is... Tijd voor het tweede onderdeel, het taalspelletje. En het taalspelletje heet boektitels raden. En hiermee zijn we alweer aanbeland bij de... Vergeet niet een duimpje te geven en je te abonneren. Voor nu zeg ik ciao, adios, au revoir. Toedeledokie. Doe. Nee, dat kan echt niet. Dit wordt een blooper. Laat maar. Even een gezonde maaltijd uit de magnetron. Nee. Even een gezonde maaltijd uit de diepvries opwarmen. Dat knippen we uit hoor. Goedemiddag, ik ben weer thuis. Ik moet een beetje lachen om mijn maag. Met een heel serieus gezicht sluit ik deze video af. Ik beloof je nu al dat dat niet helemaal gaat lukken, maar ik ga mijn best doen. Ik hoop dat je genoten hebt van een aantal minuten lachen en dat het jou ook heeft doen lachen. Volgende week zien we elkaar weer. Geef eventjes een duimpje omhoog als je
toch minstens een paar keer hebt moeten lachen om deze video. En vergeet ook niet om je te abonneren. Ik zou zeggen, een fijne week met een lach. Toedeloe.